Ja, hier is Fishy weer. En vandaag weer een nieuwe gameplay hier op mijn kanaal. En het is weer in de serie Fish for All. En ik moet een beetje snel gaan praten, dus ik hoop dat ik alles goed op tijd zeg. Want ik win dit potje namelijk vanaf het moment dat ik de eerste kill maak, tot aan de laatste kill, win ik het potje in precies 1 minuut en 59 seconden, als ik het helemaal precies teruggekeken heb. Ik speel hier met de UMP, met de Silencer. En daarna speel ik met de Secondary Units, pas met Foregrip. Gebruik ik de perk Sleight of Hand, Stopping Power en Ninja Pro. Voor mensen die willen weten wat Ninja Pro is, wordt er al een paar keer naar gevraagd. Ninja Pro moet je een beetje vergelijken met Dead Silence. Ik speel met de Predator Missile, met de Harrier en de Payflow. Ik vergeet eigenlijk nog bijna mijn Predator in te zetten. Het ging zo snel in het begin dat ik gewoon vergat, zeg maar, dat ik die Predator had. Dus die call ik nogal in. Nadat ik dood was gegaan, hoor ik natuurlijk van: hé, je hebt nog Predator staan, zeg maar. Dus die kan je nog even gebruiken. Uiteindelijk, mijn score is 30-4. Dat is natuurlijk perfect, want de bedoeling bij Fish for All is in ieder geval om minimaal met een 2.0 ratio te winnen. Dus 30-15. Ik ga. 30-4 dus. En ik ga helaas twee keer een beetje raar dood. Tenminste, een beetje vervelend dood. Ik ga één keer dood door Claymore waar ik instap. Ja, dat is toevallig. Dat is gewoon pech hebben. En daarnaast krijg ik een Predator op mijn solo op deze map. En dat is, nou, dat is. Ja, het is pittig om dat, zeg maar, niet te gebeuren. Want het is een super kleine map. Ik had zelf ook maar een solo kill gewoon met de Predator. Maar ja, de kans natuurlijk dat je gewoon hier twee of drie kills hebt met je Predator is natuurlijk gewoon super hoog. Je ziet het, de gameplay gaat alweer super snel. Ik stap zo meteen in mijn Claymore. Waar ik het nog eventjes heel kort over wil gaan hebben, is dat ik nog meerdere free-for-all gameplay heb liggen. En ja, wil je dat zien? Ik heb nog eentje staan nu, die heb ik ook gehaald. Daarin ga ik het minste keren dood dat ik ooit heb meegemaakt. Dus ja, nog minder dan die 30-4 van deze. Wil je dat zien? Geef me dan even gewoon een duimpje omhoog. 250 likes, dan zit ik hem morgen online, dus dat is op zaterdag. Haal ik die 250 likes niet, wat ik eigenlijk niet kan voorstellen, maar jongens, vergeet het even niet. Dan ga ik hem pas zondag online zetten. Want ik wil gewoon dat mijn likes ook weer wat omhoog gaan. En dat moet makkelijk kunnen, vind ik. Ik zou zeggen, jongens, dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. En bye bye!